Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Otto van der Galien van Wetenschap Friesland. Het gaat net bepaald van een leien dakje. De vorming van het nieuwe duister bestuur van het Wetenschap Friesland. En toen kwam er ook nog eens bij dat de lesten flink omheen gingen. Als tongenslag bij heldere hemel. Otto van der Galien van het Wetenschap had heel wat uit te lezen. Ja, dat kent er hier dan in het Politbureau. Van harte welkom van de Guardian. Vanuit lagere lastenburger zit je in het duister bestuur, zegt met de regering even van het Wetenschap Friesland. Je partij moet eigenlijk hogere lastenburger hieten. Die grap is vaker maken, maar is ik wel wat terecht? Nou ja, de lesten die zullen vooral het komende hier omheen gaan. In strijd maar je een verkiezingsbelofte. Ja, nou ja, in strijd. Wij hebben altijd, we zijn de inflatieverheging, die willen we altijd wel doen. Maar lagere lastenburger of hogere lasten? Ja, maar er zal nou echt een eenmalig een hegere verheging komen, Maarten, want anders dan komt het echt net goed. Maar het is tientallen euro's in het jaar wat bijvoorbeeld een gezin in Keerwente extra betalen moet. Je hebt in een verkiezingstijd wel zijn van we willen het bevriezen. Ja. Dat is dan toch crisisbedrag, als je dit al wisten? Op een gegeven ogenblik dan komt ze in de coalitieonderhandelingen en dan wordt het financieel perspectief geschetst. En dat is juist dat er een aantal dingen gebeuren binnen. Vorig jaar had een behoorlijk financieel slecht jaar voor het Wetenschap West. We hebben echt een miljoenen tekort. Nou, dat weer redelijk onverwacht. Dat weer echt net versioen. Dus de reserves binnen gewoon op. Aan de andere kant rent de schuldenpositie van het Wetenschap echt steeds verder op. Dat is nu ongeveer 400 miljoen. En als we niks dwars doen, dan gaat dat terug naar 700 miljoen. Nou, en reken je dan maar eens uit, was het alleen nog al per jaar kwijt bent aan rente en aflossing. Maar dan kan je dan wel zeggen, je met van lagere lastenburger, dat is een speerpunt. Ja. Als het die kant op gaat, dan willen we net iets moois dan. Let u dan maar lekker in die oppositie bloeien, want wij zijn van uw principes. Dat weer dus de keuze waar wij voorstien. En op een gegeven ogenblik hebben wij de afwaging maken van, wij gaan het toch proberen je toch in de DB mee te doen. En dan proberen we toch zo vol mogelijk van uw punten te realiseren. En wat we nu bereiken kennen is dat de schuldenpositie dat omboogd wordt. Wij gaan net meer omheen, maar wij kunnen het aanbogen naar beneden. Nou, dat levert op termijn alleen nog maar voordeel op. Wij zorgen ervoor dat er binnen een periode een begrotingsevenwicht is. Dus er komt gelijkevolle binnen als dat er uitgegaan wordt. En wij hebben eenmalig een tariefsverhoging te slikken. Nou, dat wij echt net blij mee binnen. Dan gaat het natuurlijk terug in de komende jaren. Dan gaat het net maar 10 euro's dan wordt het de inflatiecorrectie. Maar longt het plus dan zo dat je zegt van ik mat het dan toch doen? Nee, het had niks met het plus te maken in mijn optiek. Het had ermee te maken dat wij uw verantwoordelijkheid nemen willen. Je zit op een gegeven ogenblik in het wetenschap, in het dagelijks of in het algemeen bestuur van het wetenschap. En we hebben de oren jaren steeds erop. Het komt net goed met de financiën. En nu hebben we de kans om mij te sturen. Nou, en dan is het inderdaad de afwaging geweest. Doe je het wel of doe je het net? En wij hebben de afwaging maken van, wij doen het wel. Ja, dan kan je me dat voorstellen. Dat het plus of dat het maai praten, het maai draaien aan de knoppen, dat op een gegeven moment longt. Je hebt hier op een gegeven moment een sleutelpositie in de vorming van het nieuwe duister bestuur. Wat gaat het je hem opleveren? Wat het dus oplevert is, wat ik correct ook al zei, de schuldenpositie gaat op een periode gaat dat net verder omheen. Elk dB hier dat cruciaal is. Nou, dat weet ik net. Dat is, hing het er van wat voor keuzes had het als makers, als dB en als AB. En er ben ik gewoon die sjoggen net zo bot naar de schuldenpositie. Die vinden dat minder belangrijk. Nou, wij hebben daar onder jaren daar steeds op zitten. En daar gebeurt nou eindelijk wat. Maar kan je het wel uitlezen om je kiezen? Ja, dat is nog heel die gedachte van mensen die hij op jou stemt, die denken van we moeten een soort betalen, dat wolven net meer, je bent van lagere lasten. Ja. En uiteindelijk kennen ze het daar portemonnee. Wij lezen het op dezelfde manier uit, zat ik het hier ook uitlezen. Het is een eenmalige extra verheging. Door het net, dan komen we in nog volle grotere problemen. En dan kerst op een gegeven ogenblik die kerntaken als wetenschap echt net mee doen. En dat kan dus echt net. Wat oude vrouwen hier net wel matten. Nou, wacht even, er is nog één oording. Er komen echt een hele grote taken die komen op het wetenschap. Oh, die worden terug Den Haag bijvoorbeeld onus opdroegen. En dat moeten we wel doen. En dan mag het wel zorgen dat er inkomsten van krijgt. Maar heb bijvoorbeeld het college wat er ziet, maar CDA en Water natuurlijk bijvoorbeeld, die touwen de vrouwen die net goed in, vind je wel? Die hebben het op zich hartstikke goed in. Want op financieel gebied hebben wij daar een grote kritiek op. Ja. Nou ja, en dat blijkt ook wel dat redelijk terecht geweest is. Maar als hoogtepunt of dieptepunt is maar correct beschouwd. Het grote tekort oer 2018. Ja,
Nou, daar hebben wij kritiek op hoor. Maar ik vind ook dat een taak in de oppositie is om daar wel de vinger op de zere plakken te lezen. Ja, je staat wel maar hetzelfde CDA nou weer in het college. Hè? Maar daar ben ik de coalitieonderhandelingen voor. Nou, daar hebben we natuurlijk ook goed op praat met z'n allen. Is het feit dat je nou in het Duitse bestuur komt binnen het gevolg van die misstap van wat nou de oppositie worden is? Water natuurlijk, Tineke Klevering. Hè? Nou ja, dat speelt natuurlijk wel mee. Ik bedoel, als je gewoon heel simpel joggen, dan hier dit, als het vorige DB hier eigenlijk gewoon trok in kan. En dan hier ze bijvoorbeeld de ChristenUnie, die had hier een zetel halen en die hier ze inruilen kennen voor de PvdA met 2 zetels, wie het heel snel klaar was. Ja. Maar toch de misstap. Zou die nemen? Naïeve gestunteld van Tineke Klevering, maar hoe wil je het nemen? Nou ja, het is net handig geweest. Ik bedoel, dat is heel simpel en dat shot iedereen ook. Laten we eens even naar de rol van het wetenschap. Er binnen elke keer wegstemmen die het opbeginnen die zeggen van eigenlijk wat de provincie docht, wat het wetenschap docht. Dat kan je in komen. Dan heb je lagere lasten. Dan heb je lagere lasten. Precies ook aan. Precies, dat zou we dus echt zo wijze kennen. Als dat inderdaad in op in de oornomwerk hoor. Op zich zoek dat wel eens een keer uitziekje laten worden van wat zou het opleveren op termijn. Maar je moet wel altijd in de gaten houden dat de taken van het wetenschap binnen toch wel gigantisch tanom. En we moeten er wel met z'n allen voor zorgen dat die taken dat het al hier uitvoert. Er zit een hoop expertise met wetenschap. Precies, en die expertise moet net verlengen. Nee, maar die kerst bij de provincie maar dan was dat wel heel wetenschap opheffen kennen. Precies, dan zou dat echt heel goed regelen moeten en heel goed borgen moeten dat gebeurt. Maar heel werkzaamheden, het bestuurslaag, de deputaten en jou nou in het Duitse bestuur, dat kent wel bij elkaar. Dan heeft toch die bestuurders voor het bezuinigen. Je bent jure meestal. Ja, zijn jure Otto van der Galingen. Je bent maar een heel FTA, maar we zijn heel jure, Nee, maar er zit ook nog een grondwettelijke component in, want het wetenschap is ook verankerd in de grondwet. Dus is dat opheffen willen, dan moet dat via een grondwetswijziging. Nou, daar gaat ook jaren nou heen. Nou, er is volgens mij op het moment geen enkele beweging die kant uitwerken. Dus op het moment is het echt net onder. Ik wil verstandig en redelijk nadenken. Dan zou je denken van eigenlijk zit er een heel soort oorlapingen tussen wat de provincie docht en wat het wetenschap docht. Dat is gewoon niet in elkaar komen. Nou, oorlapingen net, maar het werk daar had heel protocol kwam het te mij. Want sterker nog, maar dat Veengrijdengebied bijvoorbeeld. Je als wetenschap wil graag maar die wettenpeilverheging aan de gang. Je wacht je provincie al mijn proeven. Maar pijlers, maar je moet ermee aan de gang. Provincie besluit maar niks. Je zit maar te wachten. Omdat je een 12 skate orgaan binnen. Als je bij elkaar hoort. Ik kwam in 2003 in provinciale steden en toen gingen we er al over. En wat dat betreft ben we nog net zo hele volle opsketten. Nee. Dus de provincie die moet echt de lead nemen. Want die heb ik volle met yield tot een beschikking. Wij reserveren nu 1,24 miljoen per jaar. Dat zien je niet lang. Ja. Nou, daar doe je net zo volle mee. Nee. Als je kiezen maar tussen natuur en boeren, want dat is natuurlijk de eeuwige discussie binnen de wetenschap. We kennen ook zeggen dat jou bij het kamp boeren, wij jaren bij het kamp wat het beste ziet voor het Veenweidegebied en dat door het CDA en door de landbouw ook. Maar je moet mij zien allen zien, wat is dat beste voor het Veenweidegebied? En in het ene gebied zal het wetterpeil makkelijker omheen kennen dan in het oren. Ja. En waar het kan, moet je het echt van. Maar daar ben die proeven ik voor die de komende jaren. En daarom de proeven is allemaal ook beginnen. Ja, precies. Daar moeten we net lang mee wachten. Je bent een hele FTA zou je krijgt. Ja. Toch ga je op in het onderwijs en blauw riet zetten in land. Ja. Ken dat, die combi? Ja. Dat geen belangenverstrengeling? Nee, dus ik moet er inderdaad, ik ook geen onderwerpen meer bij de gemeente die het van jou van die met wetenschap te meidje hier, nou in de oorlog hier, dat ik in de riet zit, heb ik nog nooit een onderwerp bij de kop van het wetenschap ik maar inneemd worden. Dus die kans is net zo groot, maar ik moet er wel scherp op wijzen. Maar wel na 30 jaar uit het onderwijs, hè? Ja, bijna na 30 jaar dan uit het onderwijs, ja. En als je dan zeggen, lagere lastenburger, hoe fjouwer je binnen wetverkiezings. Ja. A, hij hem dan nog dezelfde namen. En B, denk je dat er dan nog mensen op je stemmen? Nou, dat wat de toekomst brengt, dat weet je net. Maar ik denk dat wij wel uitlezen kennen wat wij onder dwang binnen. En de meesten moeten zo fjouwer hier inderdaad maar aanrekenen op wat we dan presteert in de komende jaren. Ja. En ik denk dat ze dan zorgen dat wij op dit moment de juiste keuze maken. Misschien ben je dan wel de laatste verkiezingen van het wetenschap als bestuursorgaan. Zo snel door de grondwet. Dat onderzoek er komt dan wel. Ja. Goed, dit was even naar hoe het is cartoonist Gerco van Beek naar deze meneer en dit onderwerp jongen het. Nou,
Zou houden we in elk geval droegen voor. Dan moeten we dat hopen, want dat is een van je belangrijkste taken. Dat is een belangrijkste taak en daar gaan we voor. Ja. Dat staat buiten kijf, daar moeten we alles voor hoe aan. Oké. Otto van der Ganen, wie is gast in het politbureau. Tegen dank voor je komst. We hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Ontzag je het politbureau. Bedankt voor het zien en graag ontnaaien weekend.